ABN en Green Heating is actief als ontwerp, installatie en servicebedrijf. Actief in koeling, verwarming en cleanroomomgevingen. ABN gaat dit jaar een omzet van 17,2 miljoen euro realiseren en we doen dat met 92 medewerkers. Voor 98% zitten we in een B2B-omgeving. 2% consumergericht. Een consumerproduct is eigenlijk een hygienic airco, een hygiënische airco. En als we het over B2B hebben, zijn we vooral actief in de biopharma, pharma, ziekenhuizen. Ons cleanrooms maken ook deel uit van operatiekwartieren, dus zeg maar alles wat steriel en zeer rein moet zijn. Al onze innovaties gebeuren uit een co-creatieverhaal. We co-creëren samen met onze klant, zodoende dat de output een hoge klantwaarde is, een diepe klantwaarde. En het is eigenlijk vanuit die diepe klantwaarde dat we partnership samen met onze klant nastreven, zeg maar een lange termijnrelatie. Het is eigenlijk vanuit dat hogere doel dat we samen met onze klant door het vuur gaan.